Ah. Oh, dit is zo raar. Ja, het is zo lang geleden. Dit lijkt echt, dit was echt gewoon... Oh, lekkere ader hier. Nice. Hoi, we zijn weer herenigd. Maar dat waren we eigenlijk gewoon de hele tijd. Wij zijn altijd herenigd geweest, schat. Ja, alleen nu hebben we weer een leuke... Act. Ja. We hebben weer een leuke act voor jullie klaarstaan. Maar nu echt bedoelde ik eigenlijk. Oh. We gaan vandaag namelijk naar een festival. We kunnen niet meer. Naar welk festival? Forest Festival in Hees. En er is een classic stage en vrienden van ons moeten daar draaien. Dus wij gaan housen in de pauzen, maar dan op hardstyle. Classics. Ja. Is het alleen classics eigenlijk? Ja, die stage wel. Oh. En er is nog een andere stage met outsiders en wat house. Ja, maar we gaan jullie vooral meenemen naar de hardstyle natuurlijk. Dus peace out, motherfuckers. Every few months, an unusually dense pocket of methane gas would be ignited by one of their kerosene lamps. The two worlds, the dead and the living, have begun to coexist in these marginal spaces. The bustling commerce of the great city has conjured up its opposite, a ghost class.
host class. T'other world. This world. Nou, Forest Festival, wat was jij ontzettend gezellig. Lekker klein feestje, lekker dicht bij huis, veel bekende en hele goede muziek, want het was dus heel erg classics. Ja, ik hou wel niet zo erg van de muziek, of nou rouwclassics is of gewoon hardstyle classics. Het is allemaal top, die sfeer die daar hangt is gewoon ongekend. Die heb je niet meer, vind ik. Dus Forest Festival, jullie hebben het echt super goed gedaan. Mooi georganiseerd. Barpersoneel werkte echt super snel. Het had de dag van tevoren echt heel veel geregend en onweer, dus het terrein was helemaal nat. Altijd super kloten van de organisatie, maar ik heb er geen last van gehad. En de dag zelf zou het ook echt keihard regenen, maar dat heeft het vanaf 2 uur niet meer gedaan, dus dat was echt top. Dus het was echt een mega gezellig feestje. Aanraden voor iedereen voor de volgende keer, voor volgend jaar. En organisatie hartstikke bedankt.